Nou, goedemiddag. Goedemiddag. Mag ik niet deur rijden? U mag hier voor €2 parkeren. En dan Ja, kan je wil wel €2 geven, maar ik wil graag dikke top. Dat lukt helaas niet. Nou, dat ben ik ook graag gedaan. Goedemorgen, goedemiddag. Oh, je hebt het al, dankjewel. Ja, ik Maar hier nog even een oefening maar parkeren. Nou, ik net. Oh, Misschien normaal. nou gezellig. Blij dat u weer terugkomt komen, toch? Ik woon in Leeuwarden, ik ben spotter. Dus Oh ja, ja, dan moet je erbij wezen, hè? Is het nou ook leuk zo'n dag? Het is machtig. Super gezellige meisjes. Al je positieve reacties, ja, geweldig. Ja, hartstikke leuk. En hoe pak je iemand correct om? Ze komen hier langs en je zegt ze gewoon wat ze vertellen, maten. En je stuurt ze naar de ruimte. En je bedankt ik even vriendelijk. En wat moet ze betalen? €2. En Kopie. Zit er ook wel gewoon tussen die zeggen, ik heb je €2 bij me? Dat gebeurt wel eens. Jawel. Nou ja. Ja, dan kan je heel spullen mooi zien, maar ja. En dat zelf bedacht of heeft de vliegbuis dat bedacht? In samenwerking met de vliegbasis. Maar niet met samenwerken, want ik heb er 36 jaar werk. Nou. Eén droevenis. Maar goed, ik kan hier wel staan. Ja. Wat is het, heer? Jazeker. Ja. Je hebt een hapje hellen. Ja, als de vrouw zit je nou. En dan mag ik, die mag ik betjennen. Nou, dat krijg je misschien later een klachten. En waarom stier jou je net? Ik heb mijn loonwerkzaamheden. Het bedrijf met ik draaien. En laat al je gas op het land, dat moet ik uit elkaar. En ja, het waarde ik het is goed, dat moet snel ook oppakt worden. Ja. En is dit nou het naaie boortje? Auto's op loon? Creatief boordje neem ik dit. Ja, maar het komt op je paard en toen ben ik van het maart maar Fries en Vlek hier begonnen. En ja, nou heeft hier de vleembaas die vond het fantastisch. Die zei, ja, was het over later dat het naar het toestel komt, zoals dat we hebben, dit wollen. Nou ja, ik zei, we kunnen het altijd proberen. Hoe is dat, hè? Wat was er dan, hè? Ja, ze is zenuwachtig voor de camera zeker. Plankenkoorts. Nee, Het is al de asfalt. Ik ben niet zo'n goede loper, daarom. Nee? Nee, maar het maakt niet uit. Nee, maar dan krijg je Nee, maar dan regel ik even dat u daar even langs kent. Als je niet zo goed kan lopen. Ik ken er wel weg, maar ik moet alleen niet te ver weg. Oké. Oké. Ik zie wel even hier. Best. Dankjewel. Nou, dat is dan netjes van hem. Ja, hij tinkt goed, hij past goed op je fiets, hè? Maat ik, want anders krijg je mijn oren net eten van mij natuurlijk, hè? Zo werkt dat ik weer. Nou, goedemiddag. Goedemiddag. €2 alstublieft. Nou doen we dat daar. Hoe is het trouwens voor het loon zelfs? Nou, het trekt al wat beschadigd natuurlijk, hè? Smiet het financieel wat op of? Als er een gedeelte dan alleen bedroog wordt, dan bloot het net vol van oor. Ik zeg altijd, we zijn het sparrie van de naaikeuken. Dit is maar een mooie skiën winkel. Ja, Hoe komt het dat het hier zo'n mooi skiën is? ik kom hier altijd. Want wat doe je hier al hier? Een boel scheermaatje. Een appelje. En hoe pak je dat aan? Bij dit met deze en met een varende blik. En doe ik het in de prullenbak. En is het bij die thuis extra skiën? Ja. Ja. En hoeveel meters maak je toch daar wel net? Want dan rinst hier heel wat aan. Ja. Ik zit ook bij de wandelclub. Al
25 jaar geleden ga ik weer beleven van de wandel. In Appelskeer hebben we dat gewoon, in Appelskeer. En klopt het dat je al heel goed bent in datums? Ja, Want het personeel, Ja. als ze jullie binnen, wist u dat al? ja, Van één of van meer? van meer. Van al jaar? Ja, En wist ik nou precies op welke dag het ze jullie binnen, of niet? ja. Want had ik nooit zien dat je zei 12 december. 12 december is op een mandje. En 21 augustus. Op een... Op een snee. En 30 juni. Op een tongstje. Er is ook nog een vrouw. Ik? Ja, Ik heb vriendinnen. ja, En de cameraman? ja. Er is ook een vrouw. Ik heb vriendinnen. Ja. Maar die ben niet, ja, dan jet je. Mijn vriendinnen is je op 3 september. Op een tiestje. En de cameraman, Dirk zijn vriendinnen. 23 april. 23 april, dat weer op een zaterdag. Dan moesten we naar Oldenholpaden, daar gaan we al west. Maar Henk, hoe kan het als je al die datums zo goed uit de holle wist? Ze... Hobie. Ba-da-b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 a